Het is ieder jaar het best bewaarde geheim van Venray. Wie wordt de nieuwe prins? In een goed gevulde schouwburg afgelopen zaterdag werd behalve de nieuwe heerser over het Pielhazenrijk ook het adjudantenkoppel bekendgemaakt. Het geheim van Venray werd pas onthuld nadat de Raad van Elf op niet navolgbare wijze een dans had uitgevoerd samen met Bruce Dance Factory. Na deze hazendans werden achtereenvolgens de adjudanten en daarna de prins bekendgemaakt. Top Prins Carnaval 2013. Prins Joris de Nuchter. Maar wie is nou die prins Joris van der Velde? Joris van der Velde, getrouwd met Angel van der Velde, Poels, 2 zoontjes, Guus en Sjoske en een hond Bertus. En wie ben jij? Ed Galene. De jeugd van mij is al iets ouder, die zijn onder aan de bar denk ik. Een meisje Jacqueline en ook ik heb een hond, Bonkie. En we gaan een super feestje bouwen. Oké, en jij bent? Pascal Arts. Ben getrouwd met Mario van Dijk en hier heb ik Iris. En hier heb ik Christian. En we hebben geen hond, maar wel veel zin erin. Het gaat een feestje worden. Hoe ging dat, die geheimhouding? Ja, dus op zich, dat ging hartstikke goed. Daar hebben we sport van gemaakt. Laten we daar maar op houden. Het hele gezin staat achter je, je vrouw ook? Zeker. En onze dames sowieso staan achter ons. Die staan er voor mij buiten op het plein een sigaretje te roken. Dus staan ze sowieso achter ons. Toch een beetje zenuwen dus? Ik denk het wel. Die dames meer zenuwen als wij. Ja. Oké, hoe ging dat bij jou thuis? Ja, super. Super. Jeugd is al iets groter. Dat is één klein nadeeltje of voordeeltje. De deur wordt opengemaakt door mijn dochter. Dus ja, ze draaien allemaal een paar jaar mee met de carnaval. Dus dan weet je wel dat je de beurt bent en wat er gebeurt. En daar gaat die trein lopen. En bij jou thuis, daar zijn ze het er helemaal mee eens? Absoluut. Ze staan helemaal achter ons. Allemaal. Alle 3. Zowel mijn vrouw als met 2 kinderen. We hebben het vanmorgen pas verteld. Dus ze moeten er nog eventjes aan wennen, maar het komt helemaal goed. Ze hebben er zin in. Net zoals wij. Wat vind je daar nou van dat jouw papa adjudant is? Het is eigenlijk wel heel leuk, ja. Dan moet jij ook in een pakje rondlopen straks. Ik hoop het niet. En jij dan? Moet jij ook een carnavalsmuts op straks? Weet niet. Jouw vader, Prins? Ja, het is eigenlijk wel heel spannend en ik wist het zelf ook nog niet. En dan zul jij wel heel trots zijn, of niet? Op mijn oom. Oef, en die was dus niet van de prins, maar wel familie. En dan rest nog de lijfspreuk van het Pielhazen trio. Lief o eigen! Wat zeggen jullie nou? Lief o eigen! 9 februari wordt de opening van 4 dagen carnaval gevierd met de Rouge in Venray. Het centrum zal nou weer vol stromen met carnavalsvierders uit Venray en omstreken. Het evenement is in de loop der jaren flink gegroeid. Om het grote bezoekersaantal aan te kunnen, breidde de Rouge zich vorig jaar al uit naar de Grote Markt. Het succes zorgt er ook voor dat er dit jaar een aantal extra veiligheidsmaatregelen getroffen moeten worden. Daardoor hebben wij dit jaar voor het eerst toegangshekken. We noemen het ook toegangshekken, dus publiekvriendelijk. Dat betekent dat iedereen die er langs wordt aangekeken. Glas en blik is verboden. Nou, het gros van de mensen zal er geen last van hebben, die kunnen zo doorlopen. Maar als je echt komt met kratten, dat soort zaken, dan wordt daar toch wat van gezegd. En glas en blik moet ingeleverd worden. De toegangshekken en het verbod op glas en blik vallen binnen een veiligheidsplan dat dit jaar voor het eerst is geschreven. Dit heeft de organisatie gedaan in overleg met de brandweer, politie en gemeente.
Voor het schrijven van het plan heeft de commissie andere grote evenementen als uitgangspositie genomen. We zijn bij Jokers in Venlo geweest, want die hebben natuurlijk al jarenlang ervaring. We zijn op de Nijmeegse Vierdaagse geweest en op 11.11 in Maastricht om overal te kijken wat doen zij eraan. Hoe kunnen we het zo mooi mogelijk laten verlopen, zo goed mogelijk laten verlopen, dat iedereen een fantastisch feest heeft. En wat er aan andere veiligheidsmaatregelen zijn, maatregelen die niemand merkt, maar die er wel zijn. Toezicht van bovenaf, crowdwatching zoals dat heet, mogelijk met camera's, maar daar wordt nog over gesproken op dit moment. En het winkelend publiek, dat is ook heel belangrijk. Ik zal nergens last van hebben, want iedereen mag gewoon erdoor lopen. Het programma op de beide pleinen is erg gevarieerd. Met verschillende bekende carnavalsartiesten uit Limburg, maar natuurlijk ook met veel Venrayse optredens. Dit jaar hebben we gasten als Ben Verdelle, de Toddezek, Weedraai en natuurlijk onze eigen stappers. De cd-artiesten van de Venrayse Carnavals-cd. En dat is zowel op de Schouwburgplein als op de Grote Markt. Dus de artiesten schuiven als het ware door. Het programma op het Schouwburgplein begint om 1 uur en loopt door tot 5 uur, half 6. Het programma op de Grote Markt dat start om 2:30 en dat heeft dan een uitloop naar 7 uur, half 8. Per plein is er een orkest. Zij zullen de dag muzikaal opluisteren. Op het Schouwburgplein spelen de Puppies, op de Grote Markt treedt de Rosenthaler op. Vorig jaar waren ruim 7000 bezoekers. De commissie verwacht dat er dit jaar zo'n 8.500 tot 9.000 mensen op het evenement afkomen. De organisatie hoopt op een feestelijke grote editie. De winnaars van het Venrayse Liedjesfestival Bjorn en Mieke staan aanstaande zaterdag in de halve finale van het Limburgse Vasteloversliedjesconcours. Met hun liedje Os Beston reizen ze af naar Zuid-Limburg om te strijden voor een finale plek. De derde en laatste halve finale van het LVK wordt zaterdag tussen 10 en 12 uur 's ochtends uitgezonden op L1. Met de zenuwen van het duo valt het mee. Dit komt vooral door het feit dat ze niet live hoeven te zingen. Bjorn en Mieke nemen het met hun nummer op tegen 19 andere deelnemers. Nou, ik heb er eigenlijk eerlijk gezegd 2 geluisterd. Ja, wel leuk. Ja, ook wat jongere mensen, wat ouder, maar het is wel een beetje hetzelfde genre. Echt het hoempa, hoempa, hoempa. Dus ja, daarin springen wij wel uit met onze ballad, hoop ik. Zware tegenstanders? Ja, er zijn wat gerenommeerde LVK-namen. Een Cartouche, de Venloze Clan, de Toddezek die meedoen. Ja goed, die hebben zo'n naam, die komen altijd op een LVK. Dus er zijn 3-4 plekken die vrijkomen vaak voor de nieuwkomers. En daar hopen wij er eentje van te bemachtigen. En om een plek te bemachtigen tellen de stemmen van de jury, maar ook van het publiek mee. De kans dat Bjorn en Mieke een finale plaats behalen hangt dus mede af van het aantal stemmen dat zij van de mensen thuis krijgen via de telefoon en bonnen in de krant. Dus voor ons is het gewoon hopen dat we zoveel mogelijk bonnen op kunnen halen uit het Dagblad de Limburger, die er zaterdag 12 januari in komen. Nou, die moeten wij voor donderdag insturen en op basis daarvan wordt eigenlijk een balans opgemaakt. En daarna stellen de telefoon- en sms-stemmen. En ik denk qua kanspercentage, ja, voor Venray, het is de grootste gemeente. Dus het kanspercentage, dat zou goed moeten zijn. Alleen, ja, we kennen gewoon het Zuid-Limburgse, dat zo erg leeft. En dat is hier natuurlijk een stuk minder, dus afwachten. Op zaterdag 19 januari wordt bekend welke 19 liedjes meedoen aan de finale. Deze vindt op 1 februari plaats in Zwalmen. Voor Bjorn en Mieke is ondertussen een drukke periode aangebroken. Nu de prins is uitgekomen, staan er de aankomende tijd veel optredens op het programma. Nou, we hebben zondag, dan komt de jeugdprins uit, dan mogen we natuurlijk zingen. Alle voorfeestjes van de carnaval, zoals Circus Muk, Vorstenbal en met de carnaval natuurlijk zelf heel veel optredens. Heel veel zin in? Ja, super veel zin in. Tel de dagen af. Nooit, nee nooit, wil ik ook laten gaan. Nooit, nee nooit, zullen wij dit overslaan. Carnavalsvereniging De Keienschieters uit Geisteren viert dit jaar het 5x11 jubileum. Een jaargang met vele extra's. De voorzitter van de vereniging weet hoe het 55 jaar geleden begon in zijn dorp. Er zijn wat mensen bij elkaar gaan zitten en die hadden de gedachte van er is carnaval in de omliggende dorpen en dat moet hier in Geisteren ook kunnen. Wat in omliggende dorpen kan, dat moet in Geisteren veel beter kunnen. Ze hebben met een aantal personen een vorst en tevens prins aangewezen
En ze hebben een stuk van het bed gesloopt en dat was de scepter geworden. En de carnaval was een feit in Geesteren. Door de jaren heen groeide carnaval in het kleine kerkdorp met als resultaat een dagenlang programma. Veel mensen zijn betrokken bij het feest. Het is echt een happening voor het hele dorp. We hebben ook geen leden. Of ja, het hele dorp dat is lid van de carnavalsvereniging. En iedereen die doet er gewoon mee. Het inwoneraantal beïnvloedt de grootte van de raad. Hierin nemen geen 11, maar 4 man zitting. Ieder jaar komt er een nieuwe raad uit. Wij vragen de prins. De prins die geeft aan welke mensen die graag in zijn gezelschap wil hebben. Welke 4 personen. En die 4 personen die gaan dat jaar samen met de prins keihard tegenaan om er een mooie carnaval van te maken. In tegenstelling tot voorgaande jaren was het uitkomen van de prins niet bekend bij hemzelf. Hij werd op de avond zelf verrast. Het begon met het uitkomen van de Raad van 4. En we zagen de prins vanuit de ooghoeken wel. En hij was al aan het kijken van, daar zou ik goed bij passen. Dat zijn vrienden van mij. En op een gegeven moment, we hadden een nepprins. En op een gegeven moment toverden wij die nepprins weg en we noemden de echte prins. En hij stond verbouwereerd in de zaal te kijken. Ja. En wat vond hij ervan? Want het was voor hem een verrassing, begrijp ik. Het was een verrassing, ja. Zijn vrouw was er wel van op de hoogte. Die zat bij ons in het complot. En hij vond het geweldig. De armen gingen omhoog en hij kreeg het prinsenpak aan. En we hadden de 55ste trotse prins van de keierschieters voor ons staan. Daarnaast is er dit jaar een jubileumprogramma met een speciale mis, een voetbalwedstrijd en een receptie met andere carnavalsverenigingen. De vorst ziet de toekomst met vertrouwen tegemoet. We merken gewoon dat het draagvlak binnen het dorp voor de carnaval erg groot is. We zien dat de jeugd een hele goede opkomst heeft. Dat zien we op de feesten die voor de jeugd georganiseerd worden. Dus wij zien de toekomst zeer positief tegemoet. Ja.